De zinnenweer er bij mij in Haas aardig bij, maar de weekbewolking en het worden betiden een hele storm. Nou ja, het wordt al wat rustiger. En hoe het waar van Justus sprutsen, ja, flink wat rein. Soms voelt het er samen uit. Bolzet 26 mm, Buren 25 mm. Ik de komende weken zal wie het wezen beteden. Joen en vannacht. Misschien een bui of een buiken, maar vannacht meestal iets droeg. Temperaturen 13 en 14 graden. De wind matig en vrij krachtig, staat er gewoon aannemend. En die komt dan uit het westen en het zuidwesten bij. Morgen dag. Een dag maar, nou redelijk waar. De zinnen er aardig bij. Misschien een bui of een buiken. Maar verder zie ik flinke droege perioden. En we kunnen er wel even op uit. En het viel nog veel Jontje 21 graden. En het viel nog wat warmer aan, omdat de wind net al te sterk is. Matig krijgt 3 en 4 uit het westen en het zuidwesten bij. Ja, en dan zetten we terug naar het fruitjoch. Waasje, toosje en vreed. Die dagen, temperaturen om het bij de zonnetje of 18 graden heen. Neem het maar koel waar. En op waasje een bui of een buiken, maar ik redelijk wat zinnen. En op toosje en vreed betiden wie het waar, echt wie het waar. Er kan wel eens flink wat ruim vallen. We zitten er net op te wachten. Misschien wordt het nou of in het weekend beter. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.